G. Reinders en Roger Moreno, welkom. Ja, beide toch denk ik wel een bewogen emotioneel weekend achter de rug. Door de herdenking, bevrijdingsdag, verdicht door die moeder, wat ze allemaal heeft metgemaakt. En Roger, jou eigenlijk, ja, je hele familie, hè, de Sinti's, wat ze allemaal in de oorlog hebben meegemaakt. G, ik wil graag bij dicht beginnen. Du bent een tijdje terug geweest in het kamp waar die mam gevangen heeft gezeten, Ravensbrück. Ja. Daar heb ze een uitnodiging voor gekregen. Ja. Hoe is dat precies gegaan? Die hadden mijn boek gelezen en toen vroegen ze of ik op de herdenking van de bevrijding van Ravensbrück wou komen spelen. En in het begin dacht hij mij voor de gek. Daar belde me een Pruis, of hij kalde Nederlands met een accent. Hallo, ik ben dokter Heil. Ik dacht, dokter Heil. Ja. Ik dacht echt, die hij mij voor de gek. Ik denk dat is Giel Belen of zo. Ja. Maar het was dus echt serieus. En toen, ik vond het heel eervol. Het waren, ja, weet je van, we zijn nog 3 dagen geweest, echt in de dagen van tevoren om door te acclimatiseren. Weet je, als je denkt van hier heeft mijn mam gevangen gezeten. Want toen was ze nog nooit geweest? Ja, ik ben ook voor het boek. Ja. Daarom kostte die mij. Voor het boek was ik er ook geweest. En ik vond het een goeie bijeenkomst. Heel gek, op de eerste 3 allemaal overlevenden. En er waren, ik moest dus 15 minuten kallen in het Duits. Ja. En ik had me echt goed voorbereid. Ik heb hier een vriendje vlak over de grens. Ja. En ik heb met die vrouw een hele morgen zitten oefenen. Van, ja, Duits is moeilijk. Ja. En ook in het Duits gezongen? Nee. Ik heb van 4 liedjes heb ik een kort stukje gezongen. Maar dat heb ik wel verteld hoe het over ging. Dus, en dat werden, die Duitse, die snapten dat. Maar het werd synchroon vertaald voor de Franse lui en voor de Poolse lui. Werd het in het Frans en het Pools vertaald. En dan waren die Duitsers aan het knikken. En dan 10 seconden later knikte die Polen aan die Fransen. Ja, ik vond het heel goed. Dus voor mij waren, er werden toen nooit over gekald. En nu werd het kring rondje. Van, ik heb dat boek geschreven. We hebben er 2 jaar over een theaterprogramma over gespeeld. En nu de dingen van doorsloedig gedaan. Nu is de oorlog voorbij. Ja, precies. Dus schreef dat ook in een interview. Dus ook van inderdaad 2 jaar helder gespeeld. En meer dan 100 voorstellingen gedaan. Ja. En dat op het moment dat ze doorzingt, dat eigenlijk vulde als de try-out. Ja. Nee. Die 100 voorstellingen waren de try-out om door te spelen. Dat moment. Dus dan denk je, als ik hier kan spelen, dan is het goed. Ja. Van het, ik vond het, het was aangrijpend, maar ook goed. Dat ze denkt van... Het is goed gedaan, ja. En wat waren de reacties van de mensen? Heel goed. Ik kreeg zelfs een interview in de Frankfurter Allgemeine. We komen terug op zondag en op dinsdag stond de Frankfurter Allgemeine bij ons voor de deur. Dan denk ik van nou... Nou, goed gedaan. Ja. Mooi. Ja, dus geen moment getwijfeld door u voor. Ja, wie voor de heren, dan denk je dan nog van, hoe zijn we aan begos? Van het tuurlijk, twijfelde ze altijd. Maar het schoonste vond ik, de avond van tevoren had ik met mijn vrouw en onze zoon heb ik mijn speech geoefend 2 keer en ook getimed. Ja. Dat het ook echt een keer was. De voor mij gesproken minister van, ik denk, we moesten ook niet uitlopen. Ik denk ook echt een keer. En dat vond ik het schoonste van die hele 3 dagen. Dat oefenen op die hotelkamer. Het oefenen. Ja. Ja, ik zag net al zien, 2 bijzondere mannen. De andere zit neverig, dat is Roger Moreno. Componist, muzikant, wat ben je allemaal, een hele hoop. Maar je hebt 3,5 jaar gewerkt aan een requiem voor Auschwitz. Ja. Want dat bestond nog niet. Dat was er nog in deze vorm niet, nee. Dus er zijn er wel stukken gemaakt worden voor Auschwitz, maar meestal wel deelstukken uit gehele werken. Ja. Maar zo in die vorm dat er werkelijk speciaal een heel werk is geschreven, speciaal voor alle slachtoffers van Auschwitz. In die vorm is het nog niet geweest. Nee, een uur. Het duurde een uur, hè? 8 delen. Ja. En hoe lang heb je eraan gewerkt? Ja, dus als ik alle werkuren bij inreken, ongeveer 3,5 jaar. Ja. Maar vanaf het moment dat het eerste idee is opgekomen tot de laatste noot is geschreven worden, zijn er 14 jaar overheen gegaan. 14 jaar? Ja. Wauw. Ja, ik bedoel, het is 3 mei is het in Amsterdam uitgevoerd, 4 mei in Tilburg. Ja.
Hoe waren daar de reacties? Ja, geweldig. Ik ben ook gebombardeerd worden de laatste paar dagen met e-mails. Ja, allemaal mensen die schreven dat ze er tot tranen geroerd zijn. En dat ze het heel aangrijpend vonden. Ja, er is nog nooit de katholieke kerk heeft eigenlijk toch na de oorlog, ik wil niet zeggen de schuld gekregen, maar misschien is dat wel een van de redenen waarom er nog nooit een katholiek requiem is geschreven. Ja, weet je, ik wil mijn werk ook niet als religieus werk zien. Maar hoe moeten we het dan zien? De tekst is uit de liturgie uiteraard, maar ik heb hem heel anders behandeld. Ik heb hem niet uit de zicht van de kerk behandeld. Voor mij is het zijn er bepaalde delen die... Het is net als een kreet van de slachtoffers uit de massagraven, laat maar zeggen. Ja, want hoe is er door de Sinti's op gereageerd? Ja, tot nu toe nog niet zoveel, want ik weet niet of zoveel mensen het überhaupt hebben gezien. Dat is natuurlijk niet muziek dat het dagelijks geluisterd wordt in onze kringen. Want het is ook uitgezonden op de radio of op de televisie? Nou, op de NOS, op televisie, op Nederland 2. Maar het was heel laat 's nachts. Dus... Ja, we hebben een fragment. G, heb je het al gehoord? Nee, ik had erover gelezen. Ja. Goed, zeggen. Ja, we gaan een stukje luisteren. Okay. Welk deel, weet je het zo uit je hoofd? Wat we horen? Nou, we gaan gewoon luisteren. Het begin, het eerste deel is het. Ja, dat is het eerste deel, het preludium. Ja. Ja, dus ook allemaal, het hele orkest bestaat ook uit Sinti's, toch? Ja, dat is een extra voor dit werk samengesteld Philharmonisch Orkest. Dat bestaat uit Sinti en Roma. Ja. Heel bijzonder, ja. Maar hoe is het dan voor die muzikanten om dit te spelen? Want ik kan me voorstellen, als je zegt, ik maak een requiem voor Auschwitz, dat zij meteen denken... Nou, kijk, dat zijn natuurlijk allemaal mannen die... dat zijn gestudeerde muzikanten die overal door heel Europa heen hun vaste aanstelling hebben bij symfonieorkesten of aan operahuizen of zo. Dus dat zijn wel allemaal lui die toen die dat hoorden, die meteen hebben gezegd dat ze er al willen meewerken. Ja, en als jij zelf terugluistert, wat voor gevoel roept dat bij jou op? Ja, ik ben blij dat het zo klinkt hoe ik het heb bedoeld. Hoe je het hebt gemaakt, ja. Want ben je zelf in Auschwitz geweest? Ja, al 5 keer. Ja? Ja, want hoe was dat voor jou dan voor de eerste keer toen je daar kwam? Ja, verschrikkelijk. Verschrikkelijk. Daar heb ik werkelijk een half jaar lang zwaar te vechten gehad. Ja? Ja. Bepaalde plekken die ik heb bezocht zijn ook werkelijk iedere nacht weer in de dromen opgekomen. Oh ja? En ik heb het toen ook... Toen is het idee gekomen om daar een muziekwerk voor te maken voor de slachtoffers. Maar ik heb zeker een half jaar nodig gehad voordat ik überhaupt aan kon beginnen. Ja? Om dat een plek te geven. Ja. Heb je dat ook zo heftig ervaren de eerste keer dat je toe in dat kamp komt? Wie mag dat zeggen? Ik durfde er gewoon nooit naartoe. Nee. Mijn broer was er geweest. En toen denk ik van... Het is toen echt, maar die waren er ook toevallig bij uitgekomen, moet ik zeggen. Die waren in de buurt op vakantie en toen denk ik van, dan ga ik er maar her. Ja. Maar ik word er nooit her. Zo is het uit angst, uit de pijn voor die man, voor wat Sido heeft metgemaakt. Nee, daar werd toen nooit over gekald. En 4 mei, dat waren de verschrikkelijkste dagen van het jaar. Dan was mijn mam altijd zenuwachtig en dan... Dat sluit ze af, dat sluit ze zich af. Mijn mam wordt er niet her. En van die kant er niet over en voor kant er ook niet over. Ja. Dat sluit ze zich af. Maar dat is dus echt iets wat generatie op generatie wordt overgedragen. Want jij hebt dat zelf. Bij mij is ook veel op hetzelfde manier gelopen. Ja. Ik had toevallig, ik moest toen in 1998 werd ik uitgenodigd om op een zigeunerfestival te spelen daar in het plekje Auschwitz. Niet op het kamp, maar in de stad daar. En toen ik er daar was, toen dacht ik ook, als ik er toch eenmaal ben, dan pak ik de kans en ik ga daar kijken. Want die komt dan niet iedere dag natuurlijk. Hè. Ja, dus 4 mei, is dat, hoe beleven jullie die dag dan nu?
ja, ik vind nu... Ja, nu... Ik merk dat het gaat van mijn gaven is gevallen. Ja. Van, ik denk van het... ja, daarom vond ik ook zo fijn dat het even door speelde. Van, dan denk ik, nu is de cirkel rondje. Ja. Ja, heb je dat ook heb ik ook zo. Ja. Nu, Met na het die première heb ik zoiets van, oké. Dat is afgesloten. Zoals, de oorlog is voorbij. Zoals Jezus zei aan het kruis, het is volbracht. En nou klaar ermee. Ja, maar dat is toch wel mooi dat dat inderdaad door middel van muziek en door... Dat het echt een verwerkingsproces is. Ja, maar ik merk gewoon zelf, ik ben nu al 40 jaar muzikus. En, ik merk gewoon dat muziek een machtige taal is waar je heel veel mee kan bewegen. Ja, binnenkort wordt het Requiem ook nog in Krakau en in Krakau, in Budapest, in Praag, in Frankfurt en in Boekarest. Wow. Ja, benieuwd naar de reacties daar, hoe ze daar... Nou ja, goed. Met hetzelfde orkest? Met hetzelfde orkest. Wel, het koor is iedere keer is het koor van de stad waar het gespeeld wordt. Dat is ook weer, heeft zo'n symboliek. Het is ook omdat ik met het Requiem ook een beetje een verbroedering wil laten plaatsvinden als het kan. De religies een beetje dichter bij elkaar komen. Want tenslotte zijn er mensen vanuit verschillende geloofsrichtingen daar om het leven gekomen. En ook mensen uit van verschillende afkomsten, verschillende achtergronden dichter bij elkaar kunnen komen, want dat is ook van alles en nog wat. Hebben hetzelfde gangetje moeten gaan daar. Dus daarom heb ik dat werk ook een beetje gemaakt. Ja. Hartstikke en mooi. ik denk dat die discussie ook is losgebarsten. Nu, noodzakelijk ook, denk ik. Ik vind het goed. Ja, Geert, doe hebt ook nog iets voor ons om te laten zien en huren, toch? Mijn liedje? Ja, die liedje. Dat is een oude nummer. Van dat, de kaart van Kamp Vught. Van, ik vond... Wie gaan zoeken, waar vond ik aan de Herengracht in Amsterdam, bij het NIOD, het Nederlands Instituut voor de Oorlogsdocumentatie, vond ik de kaart uit de administratie van Kamp Vught. Ja. En die brachten ze mee. En toen dachten ze van, wat er op had moeten staan, waar de hele juridische procedure, wat de aanklacht was en hoe ze veroordeeld waren. Maar die vrouw heeft meer dan een jaar vastgezet en is geen rechter aan te pas gekomen. Maar dit is voor mij ook een loflied op onze rechtsstaat. Van, het begint in mineur, maar het eindigt in majeur. Van tegenwoordig kan dat niet meer. De clip is al begonnen. We gaan nu even nog een midgeluid Doe was opgepakt op 17 mei en een woensdag. Maar die baas mocht weer naar huis, samen met die 2 jonge helderste vrouwen. Maria van Ophoven en Grada Verhaal. En op 10 kaart zit alleen die naam, niks meer. Waar geen proces, waar geen aanklacht, geen verweer. En in Vught staat ze dicht gelijk in barak 4. Toen er 7 zoals van het zakdeukske bleek. Tobi's eerste ging's met hosties in de weer. Dat gewerkte in de tuikensfabriek. En aan de Herengracht. Ik weet mocht het toch leuker voor mij. Oké. Ja, Roger, je was net iets vertellen. Wat was je aan het vertellen? Er wordt een benefiet georganiseerd? Dat wordt nog georganiseerd, dat de mensen geen geld hebben om dat kamp in Vught... Dat is ene barak, die willen ze opknappen. En daar ga jij gaat eraan deelnemen? En dat, nou ja, ik stel mijn werk ter beschikking, dat ze daarmee geld kunnen verzamelen. Oké. Nou, dit liedje dat is ook opgenomen voor hetzelfde, ook voor Kamp Vught. Ja. Toen hadden ze een cd voor Kamp Vught, ook een benefiet-cd. Ja. Wat grappig. Nou, dat is wel weer toevallig. Het cirkeltje gaat steeds rond. Nou ja, muziek herenigt. En de saxofonist komt ook uit Vught. Ja, daar hebben we over nagedacht. Ja. Hey, heren, hartstikke bedankt. Ik vind het gek wat je hebt gedaan. Merci. Heel veel succes met alle nieuwe projecten wat je gaat doen. Dankjewel. Dat blijf ik volgen. Dankjewel.